Op zondag 8 november 2015 is de 18e Lili-Dag bij de ESI Cultuurfabriek in Remung. Dat is ook de laatste in deze vorm. 18 jaar lang hebben we voor oud en jong, Maastrichtse, Remunse, Venlose, Zittische, Wierter, Kerkruidscher, Valkenbergse, Heerlijke, Helgische, Halese, Zusterse, Schennense, Bergse, Gelijnse, Vlorpse, Nutselu, kortom voor alle Limburgers een Limburgs cultuurfestival georganiseerd met schrijvers, muzikanten, theatermakers, cabaretiers, filmers en kunstenaars. Nu heeft de provincie de subsidie stopgezet. Nog ene keer met hulp organiseren we een laatste Lili-Dag. Doe minimaal 10 euro in een sputje en we zullen ervoor zorgen dat je een Lili-Dag krijgt wie gewend. Kom op zondag 8 november naar de ECI Cultuurfabriek in Remung. Vanaf 1 uur muzikanten, schrijvers, cabaretiers uit gans Limburg. 8 november in de ECI Cultuurfabriek in Remung. De Lili-Dag.